No turbuki di Koninklijke Bibliotheek por Wordo Fia. Un idioma ora está desarrollar, está fortalecer. Un idioma está debilitar, ora bolaga, idioma na merced. Na 1636 e holandês nanga conquista Aruba voor di Spagna. Inicialmente nanga laga e habitante nang di Aruba na paz. De Koninklijke Bibliotheek is de Nationale Bibliotheek van Nederland. Wij zijn opgericht in 1798 op basis van de stadhoudelijke collecties. Nou, in die 200 jaar, ruim 200 jaar, is natuurlijk heel veel veranderd. Waar ooit alleen maar boeken waren, hebben we natuurlijk nu heel veel computers, digitale bestanden. Onze collecties bestaan eigenlijk, kan je onderverdelen in 3 soorten. Ten eerste hebben wij het depot van Nederlandse publicaties. Dat betekent dat alle publicaties die in Nederland verschijnen, boeken, kranten, tijdschriften, die verzamelen wij en die hebben wij hier in de bibliotheek ter inzage aan onze bezoekers. Daarnaast zijn wij een wetenschappelijke bibliotheek. Dat betekent dat wij collecties verzamelen op het gebied van Nederlandse taal, cultuur en geschiedenis, waar natuurlijk ook het Arubaanse collecties deel van uitmaken, omdat het natuurlijk deel is van onze geschiedenis. En daarnaast hebben wij een hele mooie afdeling bijzondere collecties met middeleeuwse handschriften, oude drukken, de meest mooie versierde werken, atlassen, een heel bijzondere collectie atlassen is daarbij. No turbuki di Koninklijke Bibliotheek por Wordo Fia. E así na llamada depot collectie por Wordo lesa unicamente si visita e biblioteca. Nou, de restauratieafdeling bepaalt bijvoorbeeld, als je de Arubaanse courant in wil zien, die in slechte staat is, die bepaalt dan of het nog net kan of nog net niet. Dus of het helemaal niet ingezien meer mag worden of dat het toch nog net een keertje kan. En die restaureren ook het bezit van de Koninklijke Bibliotheek. Dus in eind 19e eeuw was de toestand van het papier heel slecht. En men is nu die boeken aan het verfilmen. Dat is het project heet Metamorfose, naar een boek van Louis Couperus. Pero riba internet por miratur lo que Koninklijke Bibliotheek 10. Ten eerste is daar onze catalogus. Het is het recente deel van onze catalogus. De catalogus bestaat uit 2 delen. Onze depotcollectie, dat is alles wat in Nederland wordt uitgegeven, wordt daarin verzameld. En de wetenschappelijke collectie. Op de website is een prominent knop aangebracht waar men vragen kan stellen. Dat heet Mijn Vraag. En daar is iedere vraag te stellen. En men krijgt binnen 24 uur, hopen we, krijgt men antwoord. Dat kan wel eens met het tijdsverschil kan het anders zijn. Maar dat is de bedoeling dat men snel antwoord krijgt. En daar kunnen alle vragen gesteld worden. Verder is er op de KB-website nog een aantal dossiers te vinden. Dat is kant-en-klare informatie die al bijeengezocht is door een KB-medewerker over een bepaald onderwerp dat actueel is in Nederland vaak. Lastimamente essay no que men turbuki por Wordo lesa via internet. Nee, zover is de KB nog niet. Bij 1 of 2 boeken is het al wel gebeurd, maar het grootste gedeelte dat is nog gewoon echt alleen in boekvorm aanwezig en moet hier dus ingezien worden. Of wat men wel kan doen vanuit Aruba bijvoorbeeld is een kopie aanvragen uit een boek of uit een tijdschrift. Wij sturen tijdschriftartikelen toe aan het buitenland of binnen Nederland en ook via e-mail gaat dat tegenwoordig. Dus er worden gescande artikelen worden naar het buitenland gestuurd, naar een e-mailadres. Het is als een snelle methode om toch aan informatie te komen. Ja, het is heel divers. Maar van oudsher, we bestaan meer dan 200 jaar, beperken we ons toch tot de humaniora wetenschappen. Dus sociale wetenschappen, rechten, geschiedenis, kunstgeschiedenis, talen hebben we veel over. Maar omdat
we die depotcollectie hebben, waar ieder boek in wordt verzameld wat in Nederland is. Daarom hebben we ook over andere onderwerpen informatie. Een nieuw programma van de Koninklijke Bibliotheek is het Geheugen van Nederland. Dat is een landelijk digitaliseringsprogramma. Daar werken we samen met 15 andere culturele instellingen in Nederland, bibliotheken, archieven, musea. De bedoeling is om, het woord zegt het eigenlijk al, het geheugen van Nederland digitaal beschikbaar te maken voor het brede publiek. Alle deelnemende instellingen die hebben collecties aangeleverd, dus dat is audio, schilderijen, boeken, geluid, filmfragmenten. Die worden allemaal digitaal gemaakt en die worden op een website gezet, www.hetgeheugenvannederland.nl. Daar komen speciale onderwijstoepassingen voor en het is ook gewoon een heel mooi materiaal voor het brede publiek. Dus het wordt echt het geheugen van Nederland en dan via internet wereldwijd beschikbaar. Voor de werkzaamheden aan dat geheugen van Nederland heeft KB een speciaal digitaliseringslaboratorium ingericht, waar dus hoge kwaliteit digitaal materiaal gescand wordt, zowel uit onze eigen collecties als uit de deelnemende instellingen aan het project.